Onder grote belangstelling werd vrijdag 31 maart afscheid genomen van burgemeester Veerhoek van Neder-Betuwe. Veerhoek was vanaf de jaren 90 actief in de lokale politiek. Zo was hij wethouder in de toenmalige gemeente Westerschouwen en was hij wethouder en tweede lokale burgemeester in Schouwen-Duiveland. In januari 2003 werd hij burgemeester van de Zuid-Hollandse gemeente Nederlek en ruim 5 jaar later volgde zijn benoeming tot burgemeester van het Gelderse Neder-Betuwe. Begin 2017 was hij de oudste door de kroon benoemde burgemeester van Nederland. Veerhoek gaat vanaf heden genieten van een welverdiend pensioen.